Ja, goedemorgen dames en heren. We staan vandaag in Heerlen, maar daar blijven we niet de hele dag, want we zijn vandaag bij de tweede editie van de Chasse Patat, een wielerwedstrijd voor het goede doel, door de Zuid-Limburgse heuvels. Chasse Patat is het Zuid-Limburgse culinaire wielerevenement voor het goede doel. Waaraan 24 sponsorteams meedoen. Zamelen elk jaar een substantieel bedrag in voor het goede doel. Onze goede doelencommissie die bepaalt aan welk wielergerelateerd goede doel het bedrag wordt uitgekeerd. Persoonlijk zijn de benen goed vandaag? De benen zijn buitengewoon goed. Ik plan een demarrage even onder ons gezegd en gezwegen tussen de tweede en derde etappe. Leo, wat zijn de verwachtingen voor vandaag? Ja, de verwachtingen zijn niet hoog gespannen, maar nee? Het is echt een toertocht. Een toertocht. Ja. Het is niks te vergelijken met de Amstel Gold Race. Nee, maar het belangrijkste is dat het droog is. Dat is waar. Jij bent toch een goed weerrenner eigenlijk, ja, hè? Ja, vroeger moest je erin in het slechte weer. Ik heb in de sneeuw en de regen gereden dagen. En nu hoop je dan dat het mooi weer is. Het zit al meteen vast? Oh, ja, ik word wat, het zit zo vast. Ja, en dat na 1 etappe. Er komen er nog 3 aan. Voor de tweede etappe? Helemaal klaar voor de tweede. Hoe beviel de eerste etappe? Nee, prima. Als het nou vlak was. Ja. Paulien, 100 kilometer in de benen en dan toch nog zo fris uitzien. Ja, hoe doe je dat? Ja, dat is een goede vraag, maar dat moet je met trainingen maken. Ja? Blijf je daar energiek, jong en jeugdig? Ja, dan ga je af en toe gewoon lekker het water en dat is goed voor de spieren. En ja, dan krijg je dat dan. Ik kom volgende week langs. Hey, altijd goed. Het was de minder zware, die zijn misschien ook wel hersteld en inmiddels aan de borrel gegaan. Dus, nee, maar het was een minder zware editie. Ja, zat er minder hoogtemeters in dan Het was vorig in jaar? totaal 100 kilometer en er zaten iets van 400 hoogtemeters in. Okay. En de kenner weet dat dat niet zo heel veel is op 100 kilometer. Nee. Wil je ook op de hoogte blijven van het goede leven in beide Limburgen? Volg ons YouTube kanaal. Like ons op Facebook en volg Chapeau Magazine op Instagram.